Ja, ontzettend hard. Vooral de manier waarop. Je bent gewoon op agressiviteit ben je afgetroefd. En dat is een kwalijke zaak. Van de eerste minuut al rint het stroef bij Cambuur. Ze weten haar geen riet, maar de verdedigende instelling van Veendam. Er is geen creativiteit om er doorheen te komen en daardoor slaagt de ploeg van Alfons Arts er net in om een fatsoenlijke kans te creëren. Sterker nog, Veendam is in de eerste helft het eerst bij een goal, maar Sidney Smelts. Maar hij komt krek te kwaad op de facet van Lars Hutten. Je probeert nog wat op het veld, probeer je nog de boel om te draaien. Je probeert jongens nog scherp te krijgen. Ja, maar soms dan heb je van die dagen dat het even niet gaat. En toch komt Cambuur in de tweede helft op vastsprong. Een hoekskop van Oebeles Kokker wordt toch Wout Drosten op naar verbracht. En bij de tweede peel kopt Martijn Barto de bal binnen. Maar lang kan Cambuur net geniertje van de vastsprong, want even later kopt Opoku de bal boetenbereik van Telgenkamp in de goal. 1-1. En 2 minuten later nog een chinslag voor de Leeuwters. Maar Dijkstra krijgt voor een lichte oetreding zijn tweede gele kaart. En dus moet hij maar reed van het veld. Cambuur verder met Sieman en dan gaat het helemaal mis. Veendam roept bloed, gaat vol voor de winst. En via Lars Hutten komt de 1-2 op het scorebord. En het wordt zelfs nog slimmer. Want uit een prachtige vrije trap zwaarde Tom Overtoom voor de 1-3 einstaan. Een deceptie voor de Leeuwters en de enige Fries die maar in Grutte Grijns van het veld stapt is Veendam-keeper Theo Timmermans. Ja, het is een big smile. Het is een heel apart gevoel. Het is een heel apart. In het stadion meestal uit de omkringen. Die moeten even zien hoe het zich ontwikkelt door de wedstrijd. En ja, dat is voor mij een heel apart gevoel. Daar ben ik heel eerlijk in. Nou ja, ik kan allerlei dingen gaan verzinnen. We hebben het puur aan onszelf te wijten en niet meer en niet minder.